Zalen in Nederland gaan steeds meer open en cabaretier Ruweverveer staat morgen met 2 shows in het Amsterdamse Ziggo Dome. De volledig Surinaams gesproken show van de avonduren was al heel snel uitverkocht en besloten Verveer en zijn management er nog een middagshow bij te doen. Verveer zelf zegt dat hij Ziggo Dome zal veranderen in Sugo Dome. Het is een show die ik vorig jaar al had gedaan in kleine zalen toen de lockdown net was opgeheven. Mochten we voor 50 man spelen. En toen heb ik kleine cafeetjes benaderd. Heb ik voor 50 Surinamers gespeeld. En ik wilde eindigen met een grote show. Mm-hmm. En dat zou vorig jaar 17 oktober zijn. Maar dat is natuurlijk niet doorgegaan vanwege alleen lockdowns. Maar nu 4 september gaat die door. En ik dacht, als ik toch naar Ziggo Dome ga, dan neem ik al mijn matties en mijn broeders mee. Dus Dimboy Fabirti, Humeur, Hauer en Kenny B gaat zingen, want ik wilde er een heel feest van maken, toch? If you go to Ziggo Dome, dat in Mekasa is Sugo Dome. Dus als hij moest bos met zang, dans, ik heb drumband. Ik heb zelf een drumband van kleine Surinaam, kinderen, een kinderdrumband. Ja. Alles neem ik mee naar Sugo. Ze moeten die letters alleen nog veranderen. Overigens is dit zijn 4e volledig Surinaams gesproken show na typisch Surinaams, Chara Lobby en Verveer Tori. Zoals de naam van deze show doet vermoeden, namelijk Covita Tori, zal Verveer zijn ervaringen en wat hem allemaal tijdens de pandemie is opgevallen, delen met zijn publiek. Die hele situatie dat je ineens thuis moest zijn, alleen maar thuis zijn en hoe Surinamers omgingen met die regels en hoe Surinamers, je weet toch ook dingen uit Suriname, aan lockdown in Suriname. Ga ik over praten. Hoewel ik daar niet ben geweest, maar met je retori, met volg, alles aan je weet, met jama, met volg. Ja. Ja. Aan je retori, Fusani, atorfu, doe het. O jee. Dan atorfu, help jezelf. Alles komt aan te pas. Verveer zegt uit de pandemie wel de les van bescheidenheid te hebben overgenomen. Waar je gewend was grote zalen elke avond uit te verkopen, ben je nu met 200 mensen blij, 300 mensen. En zeker nu met 2000 per show. Dus voor iedereen is dit een soort symbool van we gaan weer de goede kant op. Want ook voor Ziggo Dome, het is de eerste show in 1,5 jaar dat Ziggo Dome weer open gaat. Dus ook voor het personeel daar vindt het geweldig. De artiesten vinden het geweldig en het publiek vindt het geweldig. Je moet nagaan, we zijn 2 jaar lang niet naar Suriname gekomen. Mm-hmm. Dus 2 jaar lang ook geen Kwaku Festival. 2 jaar ook geen Kitty Kotti Festival in het Oosterpark. Mm-hmm. Dus mensen zijn blij dat ze in ieder geval morgen in Ziggo Dome weer iets Surinaams is. Dat ze elkaar weer kunnen zien en tak demo weer sanatori. Met een achtneming van de COVID-19 maatregelen, waaronder de 1,5 meter afstand, kunnen er maximaal 2000 mensen per keer in Ziggo Dome. Bezoekers hoeven zich vooraf ook niet te laten testen. Voor Verveer is dit een hoogtepunt in zijn carrière, alhoewel het niet de eerste keer is dat hij op het podium staat. Morgen is het wel de eerste keer dat hij er met zijn eigen show staat, na grote artiesten als Beyoncé en Bruno Mars.